video van je favoriete Sissels. Vandaag hebben we heel veel lekkernijen, zoals je kunt zien. Lekker. Verschillende noedels, chips, mochi, gedroogde visdingetjes. Drinken. Nog wat green tea of matcha sticks. Ja, we hebben heel veel en tijdens het eten gaan we het hebben over wat jeugdverhalen van ons. Ja, waarvan we denken dat iedereen daar wel zichzelf aan kan relaten. Vooral 90s kids die vooral buiten hebben gespeeld vroeger. Ja. En aangezien wij elkaar al jaren kennen, dachten we, het is wel leuk om even over onze jeugd te praten. Ja, nou laten we beginnen. Ik kan niet wachten, we hebben niet ontbeten, dus dit wordt een lekker ontbijtje. Welke gaan we beginnen? Dit is de hete, die doen we alsjeblieft als laat. De 2 keer heet Korean noodles, dat is waar heel veel mensen een challenge van doen. Wat is dit precies? Dit is zat. Sweet and hot. Het ziet er wel een beetje vreemd uit, dus ik hoop dat het wel lekker smaakt. Black bean noodles. En dan de chicken version. Onion noodles. Onion. Boekweit noodles met dak. Met eend, ja. En dit is de normale black bean. En de normale jajang met bonen. Oké, wat gaan we beginnen? Nou, laten we beginnen met ons drankje. Want die moet je op een hele bijzondere manier openmaken. Je moet zeg maar het glazen bolletje die erin zit naar beneden drukken. Wat dus nog best wel veel kracht vergt. Ja, hij volgens mij... Oh, nou, gaat lekker. Dat moest er ook gewoon vanaf. Ja, dat moest er blijkbaar vanaf. Ja, dus maar je moet ik denk dat beneden jullie het houden. zien, maar je hebt hier dus een glazen bolletje. En dat is wat de fles dicht houdt. Dus als je die naar beneden drukt, dan gaat het open. Gaat die ook een soort van carbonaten of zo dan? Dat weet ik niet meer echt. Ik hoop het niet. Het lukt niet. Dan kan ik het niet gewoon met mijn vinger duwen. Ik ging er volgens mij op staan. Ja, maar waarom is dit er dan bij? Ja, dat is dus hoe je dat moet Ik doen. heb hem kapot gemaakt. Oh nee, je moet het zo doen en dan met dit. Oh, wacht. Dus je moet voor de jongens en meisjes, je krijgt dit en dan moet je het alvast eruit knikken. Dan heb je dit, als je het ziet. Ik krijg het vandaag niet uitgeknikt. Knip hem eruit. Hij zit voor de helft eruit. Oh, thanks. Alsjeblieft. En dan moet je zo doen. Godverdomme. Zijn wij zo slok? Is het gewoon... Ik ging erop staan. Dat weet ik nog wel. Oh my god, yes! We did it! Zo, jezus, sorry, maar dit heeft echt al mijn energie gevergd. Nou, en het balletje blijft dus hierboven wat leuk. Ja, nou, cheers! Nou, ik wil het gelijk proeven. Lekker. Het is zeg maar bijna smaak. Ik was bang dat het smaakt. Oh, lekker. Mijn is lekkerder. Nee, ik vind die van mij lekkerder. Jouw is zoeter. Ik hou niet van zoet. Dat weten jullie als ik de vorige video heb gegeven. Maar je hoort ook dat balletje erin. Ja, maar je ziet hem ook. Oh ja. Nou. Oké, nou laten we vreten. Inderdaad. Ik begin met de mochi, denk ik. Want Ja, nee, laten we eerst met eten beginnen. Nee, ik wil Oké, nou dan ga ik ook een mochi proberen. Dit is de green tea mochi met ijs erin. Dit is de mango. Ja. Kijk, die is wel helemaal Ze smelten een beetje. Nou, Nou. 3, 2, 1. Ik heb nog nooit mochi op. Dit is lekker. Er zit gewoon groene thee-ijs in. Nou, mijn favoriete ijs. Nou, Lekker, hè? ja. Laten we beginnen met onze allerjongste grappige jeugdherinnering, lijkt me. Laten we beginnen over die ene toen jij vast zat onder viaduct. Ja, het is niet mijn jongste, maar ja, wij kennen elkaar dus al heel lang. En vroeger, zoals heel veel kinderen doen, dan ga je met een viaduct spelen. Ren je naar boven en dan glij je er vanaf. Ik met mijn dom op heb hoogtevrees. Dus ik rem die viaduct op en ik zit daar boven en ik durf er niet meer vanaf. Mijn broer was er ook bij. En mijn moeder werkte destijds in de beveiliging. Ja. Ineens hoor je Chidem roepen: roep je moeder, ze is toch politie? Zeggen dat ze mij moet bevrijden, maar er kwam ook zeg maar truinen eroverheen. En zij zat daar. En ik roep nog: roep de politie, roep de brandweer, maar niet mijn moeder. Maar niet mijn moeder, die wordt boos. Dat was echt zielig dat ik maar bang was. Ja. Nou, en ik had natuurlijk helemaal niks aan jullie. Ja, inderdaad. We proberen nu de onion. Ik pak even een klein stukje, want het is zo lang allemaal. Het smaakt naar gewoon een beetje naar die yum yum noedels. Een hele lichte smaak. Ja, Nou, dat was dus een beetje echt wel het grappigste wat wij samen hebben. Ja, wat we in onze jeugd. Ja, en waar we het ook nog over hadden, is dat we vroeger altijd spelletjes deden zoals
Hopie! En dan wist je gewoon, klaar, oorlog. Degene die onderop lag, die was gewoon de lul. Want dan ging... Maar vooral ik, want ik ging dus met heel veel jongens om. Ik ging ook altijd meer met je broer om. We deden altijd gekke jongensdingen buiten. Ja. En volgens mij flashten zij mij allemaal. Dat ik altijd onderaan moest. Maar ik dacht gewoon, oh leuk, ik mag meespelen of maar zo. ik weet niet of zij weten of jullie weten wat Hopie is. Dus als er Hopie werd, werd dan moet je allemaal op elkaar springen. Dan moet je allemaal op elkaar springen, ja. Nou, en als je onderop lag, dan was je gewoon... Dan heb je 10 man op je liggen. Ja, dat is niet fijn, kan ik zeggen. Maar zij was daar dus altijd slachtoffer van ook. Mede dankzij je broer. Ja, en wat ik dan ook altijd deed als ik klein was en het had geregend. Ik was sowieso van het dieren verzamelen. Ik ga deze proberen. Wat is dit ook weer? Buckwheat met dak, ja. Ik was dus altijd van het insecten verzamelen. En dan als het ging regenen ging ik op slakkenjacht met mijn vriendin Mandy. En dan met die hond. Ja, en dan lieten we die slakken gewoon helemaal over ons heen lopen. En dan drukte ik die oren of zo in. Dat zijn ogen, dat is echt ogen. En ook lieve heersbeestjes en mieren altijd. En ik pakte die mieren altijd gewoon zo op. Nou, dan plet je ze al dood natuurlijk. Echt zielig, want je bedoelde het wel goed. Ja. En jij, wat verzamelde jij vroeger? Ik deed altijd in de grote glazen potten, deed ik slakken. Deed ik heel veel gras erin en dan wilde ik ze als huisdier houden. En jouw moeder zei altijd tegen mij dat het heel slecht voor je was om een slak over je heen te laten lopen. Blijkbaar is het supergoed voor je huid. Dat doe ik dus altijd. En ik had ook echt een obsessie met naaktslakken vooral. Maar één keer is een naaktslak over mijn hand heen gelopen en toen kreeg ik zwarte vlekken die er een paar dagen niet afgingen. En toen dacht ik, oh mijn god, je moeder heeft gelijk. En toen heb ik ze ook nooit meer gepakt. Maar vooral slakken en kikkers, kikkervisjes ook. In alle meer... Ja, ik ben echt een jongen. Ik was vroeger echt een jongen. In alle meertjes en zo, altijd kikkervisjes. Dat was vooral wat ik deed. Deze eend, buckwheat, smaakt een beetje naar kaneel of zo. Kaneel? Zo'n kruid zit erin. Of die Marokkaanse kruiden of zo. Ras hanout of zo. Met mijn beste vriend Adnan. Heel subtiel allemaal, zeg maar. Ja, niet heel heftig. Met mijn beste vriend Adnan, hij had een fiets, een zwarte met gele en er stond Cheetah op. En dan, ik ging altijd achterop bij hem naar de basisschool en dan gingen we altijd zo helemaal racen samen en ik voorop op die stang. En toen zei ik, Adnan kijk, daar staat Shaitan op je fiets. Dit is Shaitan fiets. Shaitan is zeg maar duivel. Ja, echt gekke tijden. Is die lekker? Ja. Ja? En jij, wat deed jij, wat zei jij vroeger of zo? Altijd iets geks. Want ik zei dus ook wel eens, als mijn oma zei, kom we gaan naar je tante. Die woonde dan om de hoek bij ons. Zei ik, nee, daar zijn Turken. Ik zei, oh natuurlijk maar. Terwijl, we zijn zelf ook gewoon Turks. Echt, het slaat nergens. Nee, ik heb wel mijn allerjongste herinnering. Ik heb natuurlijk, toen ik tussen de 4 en 5 was, heb ik een jaar in Istanbul gewoond bij mijn vader. Toen speelden wij dus heel veel buiten, want we gingen daar ook helemaal niet naar school. Dus we hadden allemaal vrienden van de hoed, weet je wel, echt zo ghetto, kleine Turkse kinderen, terror allemaal. En één iemand was super verliefd op Didem. En hij had echt een groot hoofd, weet ik nog. En Didem zei dus dat ik wil niet met hem, want hij heeft echt een groot hoofd. En we waren echt 4 en 5, zij was 6. En die guy, hij bracht altijd koekjes, snoep en zo, altijd naar haar. En ik werd boos op haar op die leeftijd al. Van, waarom ga je niet met hem? Ik zei, hallo, waarom ga je niet met hem? Dan kan je die koekjes aan mij geven. Ja, dat ging ik altijd. Dus dan zei ik tegen hem, ja, geef maar die koekjes aan mij. Ik ga wel een goed woordje doen bij mijn zus en zo. Dat is zeg maar echt mijn allerjongste herinnering. En is dat geworden? Nee, natuurlijk niet. Ik ben gewoon weer naar Nederland daarna. Maar toen ik was in Nederland, kon ik alleen geen Nederlands meer. Echt? Dat waren wij Nederlands vergeten. Het is wel echt zo dat kinderen veel sneller dingen oppikken. Ja, en dus daarom dat ook is vergeten. wel raar, ja. Want dat is basisschooltijd. Dat is net wanneer je soort van je taal moet echt ontwikkelen en echt gaan zitten. Heftig, dat wist ik helemaal niet. Ja. Wat heb ik nog meer meegemaakt? Ik dacht, totdat ik 12 was, en ergens stiekem in mijn hart hoop ik het tot de dag van vandaag nog steeds, dat je in het bos Pokémons kon vinden. Ik dacht dat Pokémons echte dingen waren die je in het bos kon vinden. En ik wilde ze zo graag. Nee, ik heb dat niet al gehad dat ik ergens in geloofde of zo. Nee, ik heb Pokémons mooi. Ik was wel altijd heel erg op avontuur uit en op kattenkwaad. Ja. Heel erg. Ik had een meneer. Zal ik deze proberen? Ja, in mijn oude hoed. We noemden hem Boze Ali. Hij was een Iraanse man of zo met een chihuahua en een net geboren kind. En dan gingen we met de hele buurt bij hem aanbellen. Werd hij zo boos. Nou, wij rennen. Hij achter ons aan tot aan de dijk gewoon. Dat is echt letterlijk een halve kilometer of zo. Van en dit elke dag hier. weer, ja. We deden het gewoon echt een paar keer per week. Dat is toch zielig eigenlijk. Maar dat komt denk ik omdat je een broer hebt. Dat je een beetje meer kattenkwaad gericht bent. Tenminste, weet ik niet. Weet jij nog? De Zandberg.
Ja. Er is een nieuwbouwwijk. En de wiel. De band. Is de band ja, niet? de band weet ik, maar de zandberg was leuker. Zandberg was een hele hoge zandberg, letterlijk. En het was gewoon een construction site. Het was een plek waar ze nog nieuwbouw gingen bouwen, dus er heel veel zand. Ja, echt een hele hoge berg. En dan gingen wij letterlijk met heel stadspolders, denk ik wel, daarheen. En wie het ergens kon springen van die berg af en weet ik het. En het is gewoon los zand, dus ook als je erop rent, dan glij je naar beneden. Dus het was echt een soort van survival wedstrijdje. Het was echt superleuk, maar hoe boos werden onze moeders. Ja, natuurlijk. Je komt thuis met allemaal zand. Ik kwam thuis met zand en mijn broer ook gewoon elke avond. Nou, mijn moeder kon niet meer op een gegeven moment. Ik ben hier een beetje sketchy over. Ik ook. Deze heeft Chida te lang gekookt. Weet je, misschien hoort hij, misschien is het iets raar. Het is een want noedel. de saus is ook raar. Het is een noedel, sweet hot of sweet het is sour. gewoon een blok. Het is gewoon een blok en het is wel een beetje veel. Hallo, doe even de helft. Sorry. Ja. Oh, ik ben benieuwd. 3, 2, 1. Oh, nee, nee. Het is echt sour. Die kruiden zijn wel oké. Ik nam het ook omdat er sour stond, maar ik had niet verwacht dat het zeg maar gewoon echt zuur was. Die kruiden zijn op zich wel oké, maar nee, tot nu toe vind ik denk ik deze het lekkerst. Maar je hebt deze nog niet geprobeerd. Nee, dus next. Die? Oké, ja. Ik denk wel dat jij iets meer kattenkwaad in je hebt omdat je een broer hebt. Ja, en ik weet niet, als iemand van jullie een broer heeft of geen broer, wat denken jullie daarover? Ja. Dat je als je met een jongen bent opgegroeid, inderdaad, dat je denk ik wat meer kattenkwaad in je hebt. Ja. Ik heb volgens mij het ergste wat ik heb gedaan, is bij iemand in de tuin inbreken om kikkervisjes te gaan pakken uit hun, weet je, dan met een slootje in hun ding. En belletje trek bij iemand die hier achter woont. En die vrouw dat kwam dan echt met een bezemstok. En dat was een Nederlandse leuk. Dat vind je leuk als je klein bent. Als iemand achter je aankomt. Weet je wat ik deed? Dat is de bedoeling. Als ze niet komen is het toch saai? Ja, heel. Weet je wat wij deden? Nou, dat was nog erger. Deden we belletje trek. Belletje trek. Belletje rek. Belletje rek. En dan hadden we van die buizen. Die we dan van iemands vader of zo pakten. En dan gingen we met krantenpapier gingen we pijltjes oprollen. Belden we aan, gingen we ons verstoppen achter een bosje of zo. En die gingen dan zo kijken van, hè, wie staat er nou weer aan de deur? En dan gingen we met z'n allen zo dat papieren pijltje gewoon vol op diegene mikken. Maar gingen jullie dan verstoppen? Ja, achter de bosjes zijn ze, achter een auto. Want je weet hoe die huizen hier in Stadspolders zijn. Maar balletjes zitten toch? Wat balletje zat erin weer? Ja, ik heb wel gemene dingen gedaan. Ik heb ook wel eens eieren op iemands raam gegooid en zo. Dat zijn wel echt, zeg maar, denk ik echt door je broer. Nee, dat was echt met school gewoon. Nee, het ergste wat ik dus heb gedaan is belletje trekken en zo. Maar wij hebben ook gewoon altijd hele vriendelijke buren. Ik bedoel, we hadden hier iemand die gaf ons altijd koekjes, iemand die gaf ons altijd kleine kabouter en beerbeeldjes. Ja, echt. Dan was ik bij haar met mijn moeder. Liepen we de achtertuin en zei die, hoi, nou hier heb je een girafbeeldje. Even wachten hoor. Zei die, kwam met 2 giraffen. Voor jou en je vriendinnetje. Ja, nou, en elke keer weer. En er was ook altijd een vrouw die gaf altijd snoepjes. Ja, heel raar. Ik heb wel, het gekste wat wij denk ik samen hebben meegemaakt is niet dat met die viaduct. Dat is denk ik het grappigste over mij. Ik denk dat het allergrappigste wat wij hebben meegemaakt is dat het was winter en ik woon voor een sloot. Ja, hoe kunnen we die vergeten? En we liepen dus een keer door onze hoed heen, door Stadspolders. En er komt zo'n meisje met ginger haar. En wij waren dus best gemeen. Wortel. Wortel. Ging aan gewoon pesten wordt niet goedgekeurd. Maar goed, dat was vroeger. Dat kan gebeuren. Ik werd vroeger ook gepest, dus I don't care. Nou, en toen zeiden we dat de hele tijd. En toen zei ze van, ja, ga dan op het ijs. Want in het ijs zat dus, op het ijs en het water zat een grote sneeuwbal. Ja, en zij zei, ga dan als je durft. Ik weet niet hoe dat de reactie is op een of er was zo'n wrak of zo. Ja, een wrak met daarin een ijsbal. En toen zei ze dus tegen mijn zus, ga dan als je durft. En als je jong bent, dan zeg je altijd ja, is goed. Ja, dus wat doet zij? Maar uiteindelijk moet je echt gaan. Ja, dus zij zegt, ja, ze wilde als eerst niet. En toen zeiden de andere meiden van, ga, als er iets gebeurt, we staan achter je, bla bla bla. Niet dus. Nou, en toen ging ze en toen pleurde ze door dat wrak heen. En toen zat ze gewoon in het water, in het ijs. En dat is echt levensgevaarlijk. Ik zag letterlijk alleen nog maar haar hoofd en haar 2 als zij zeg maar onder dat water zou komen, dan was ik echt mijn zus kwijt. Want ik kan ook zeg maar niks doen. Didem heeft haar eruit geholpen en ze zijn naar binnen gerend en toen werd haar moeder zo boos. Nee, Didem heeft het... Ja, mijn moeder werd boos, maar Didem zei tegen mijn moeder... ik ben in een regenplas gevallen, want ze durfde dus niet te zeggen ik ben op het ijs gaan staan. En dat heeft ze uiteindelijk een jaar later of zo. En dat was letterlijk voor jouw deur gewoon ook, hè? Maar die sloot voor onze deur. Ik ben toen klein was, nog voor de basisschool zaten Didem en ik daarvoor met onze voeten in het water, weet je wel. Vervloekt. Ik denk het wel, ik ben bij ons.
En toen ben ik in het water gevallen. En Dylan was nog te klein om mij eruit te halen. En ik verdronk dus bijna. Oh. En toen ging zij aanbellen bij mijn moeder. Mijn moeder stond in de douche. Heeft ze aangebeld bij de buren. En toen heeft mijn buurvrouw mij zo bij mijn haren vastgepakt en uit het water getrokken. Zo. Aan je haren. Ja. Misschien groeien je haren daarom zo snel. Dat kan. Probeer het allemaal even uit. Ja. En oh mijn god, mijn buurjongetje heeft een paar jaar geleden het broertje van vriendinnen van mij ook in de sloot geduwd. Want hij was altijd de jongste en wij gaven op mijn buurjongetje heel veel aandacht. En toen kwam het broertje van mijn vriendinnen langs en die kreeg toen veel aandacht. Toen stonden we met z'n allen bij de sloot, maar hij was heel jong nog. Dit is zeker 10 jaar geleden. Toen heeft hij hem in de sloot geduwd, omdat hij boos was. En toen is mijn vriendin erachteraan gedoken. Oh. Dit is lekker, hè? Vind toch ook lekker? Ja, dit is die black bean chicken flavor. Maar dit zijn die Koreaanse. Dus die Koreaanse zijn altijd een beetje spicy. Oh, die zijn lekker, man. Ja, ik weet niet meer wat ik nog meer moet vertellen op dit moment. Heb je nog verhalen van vroeger? Ja, vast wel, maar daar kom ik dan nu niet op. Omdat ik gewoon zit te genieten. Ja, ik heb ook echt tering veel honger. Ik vind deze echt lekker. Ik vond deze gisteren niet zo lekker, maar nu eigenlijk wel. Ja, ik zei toch dat ze lekker zijn. Maar we moeten ook die gedroogde vis proberen. Want die stinkt. Nog hier een hapje van. Ik heb het gisteren wel geprobeerd. Eens vond ik wel oké en die andere was echt niet te doen. Moet je niet gewoon die bord? Ja, als het mag. Oh, is dit lekker? Dit is krabchips. Ja, het is gewoon vissig. Fishy. Smaakt gewoon naar bolognese. Met een vis achter. Ja. Met een beetje Wel een lekker. smaak. Ja, ik weet eigenlijk niet wat ik nog meer... ik weet eigenlijk niet wat ik echt heb meegemaakt nog meer. Ik was wel echt ghetto vroeger. Vroeger al. Ja. Wel iets moois. Een mooie herinnering aan mijn jeugd. Ik had 2 jongetjes, Pakistaans. Die zijn later door hun vader meegenomen naar Pakistan. Nooit meer gezien, echt van de een op de andere dag. Maar ik vergeet nooit meer dat ik elke zaterdagochtend... werd ik 8 uur wakker, pakte ik 50 cent stiekem van mijn moeder uit haar portemonnee. Ging bubbelisjes halen bij Rob van Zwol, een sigarenboer. Kocht ik die bubbelisjes en dan riep ik ze naar buiten. En dan, ik heb hun leren bellen blazen met kauwgom. Oh, dat is leuk. En het lukte ze maar niet echt. Ik denk dat ik het 6 weken of 7 weken achter elkaar Ja, heb zijn ze weggegaan. En daarna kreeg ik een stank voor dank actie, want dan moesten we achter die broer marcheren. En als we dan niet een goede stap op zo zetten, gaf hij ons gewoon zo'n vuist op onze hoofd en zo. Waarom moesten jullie achter hem aan marcheren? Nee, dat vonden we leuk. We vonden het echt leuk. Soufiane heette dat broertje van hem. Gingen wij zo achter Selman aanlopen. En dan deden we iets fout, zo bam. Ja. Ik wil deze. Oh. Ze zijn nu wel helemaal sticky geworden. Oh. Maar je moet hem gewoon pakken en dan eventjes je dingetje erop doen. Ik vind het echt heel lekker. Ik ben echt thankful dat je mij dit ooit hebt geleerd. Ah, ja. Oké, nu ga ik de keer 2 eten. Hier heb ik ooit een keer een challenge mee gedaan. Wat? Wat was dat? Genietings. Lekker, man. De binnenkant is ijs en de buitenkant is zo een chewy structure. Are you dying already? Maar we houden allebei wel van pittig, dus. Ja, maar ik weet nog dat toen dit deed mijn oren gewoon pijn gingen doen. Dus. Na 1 hap Dit tot je tong. voel ik hem in mijn keel wel. Ja, ik voel hem in mijn tong. Maar toen ik het pakje open voel ik mijn lippen al wel branden. En nu voel ik dat het rustig naar mijn tong gaat. Voor mij is het puntje van mijn tong, ja. Hij is best wel pittig. Ja, ik heb deze dus een keer in een challenge. Kunnen wij ook wel een keer doen. Maar dan mag je niks drinken, geen melk, geen brood, geen yoghurt erbij, niks. Wie hem als allereerst op heeft. Ja. Toen ik dat deed, kreeg ik zoveel pijn aan mijn oren dat ik gewoon ging gillen. Want mijn oren gingen Ja, raakten ik voel mijn oren ook wel nu. Ja? Ja, man. En ik had hem Zeg maar, dit hele bakje zou ik niet nu willen eten. Want En ik dit wil is wel niet gewoon een hele. genieten. Hij is niet rood. Die? Ja. Maar dit is echt top. Dit. Ja, maar ik had het veel zoeter verwacht. Nee, het is een beetje... Het is gewoon heel subtiel ook. Dit is pikante... Cuttlefish. Cuttlefish. Deze vond ik dus niet lekker of zo.
Ja, het lijkt hè? Sorry, maar het is voor honden of zo. Mijn moeder kwam binnen en het eerste wat ze zei is, wat is het? Sorry, maar dit eet Hachi, zeg maar. Oh, mijn tong brandt echt nu. Dit is niet voor mensen. Het is wel lekker chewy. En de smaak is wel lekker, het is gewoon een geur. Echt? Het smaakt gewoon naar vis. Nee, man. Oh joh, hoe eet jij dit? Nee, man. Die andere? Sorry, maar ik spuug echt niet iets zo snel uit. Maar dit is echt een... Dit is letterlijk het voer, een snoepje, zo'n bot die ik aan mijn hond geef. Die andere is lekkerder. Ja, dat... Dit is degene die stinkt. Gadverdamme. Dit is shredded squid. Ja. Deze heb ik een keer bij Maggie gegeten. Maar dit was ook niet wat ik bedoelde. Er is iets wat ik eigenlijk wilde halen, wat ik toen ik in Thailand was heb gegeten. Janice, als je dit kijkt, reageer alsjeblieft hieronder wat dat was. Het was ook volgens mij inktvis toen. Ja, maar dit is lekker. En het waren van die repen, maar dit vind ik dus ook niet zo lekker. Maar wel lekker, 10 keer lekkerder dan dat. Ja, die geur is echt ziek, hè? Ja. Ja. Ook niet. Het zijn wel miskoopjes. Het is ook niet heel goedkoop. Dus... Ik denk dat dat wel was voor vandaag. We hebben alles uitgeprobeerd. ja. En ik zit eigenlijk best wel gewoon goed vol. Ja, het was niet zoals de vorige gelukkig. Nee, dat je moest overgeven, bijna. Ja, we hebben gewoon alles uitgeprobeerd. Ik hoop ook dat jullie nu een beetje een idee hebben van wat alles was. Heel heet, echt tering vies. Lekker. Lekker subtiel. En deze was ook wel lekker. Ja, dus laten we hierbij afscheid nemen. Tot de volgende keer. We zien u snel. Ja. En raad ook zeg maar onderwerpjes aan ons. Zeker. Als je denkt van, hé, jullie moeten het daarover hebben. We wilden ook al wat zwaardere onderwerpen behandelen. Maar we dachten, we wachten daar nog even mee. We houden het lekker licht en gezellig Eerst voor nu. ja, lekker luchtig, lekker gezellig. Lekker vreten. Ja, nou dus als er nog dingen zijn die jullie willen dat we uitproberen. Of dingen waarvan jullie denken, hey, dat wil ik over jullie weten. Kunnen jullie bespreken. Let us know down below. Vergeet niet te liken, te subscriben. Zoals ik net zei, een comment achter te laten. En tot de volgende keer.